Nee, je hebt niks alleen, helaas alleen maar bovenleidingsmasten. Welcome to the first part out of six, nou, 7, die is daarna gemaakt. Of this scenario, you're in the middle of Mad Monday starting in Manchester. You jump in for a colleague who is on leave and you are not familiar with the route. Your first task is to pull a defective train out of the station and bring it to the yard. There's a lot of traffic around you as you are having exceptional task to keep the show rolling. Beware of signals. Quite a few trains may have priority along the way. If signal shows yellow or red, it may be sometimes worth to check the 2D map. Don't forget to ask permission when passing yellow signals and before leaving shunting yards. Can you make it without penalties? Die Class 37 nog ergens te koop die je nu doet. Als het goed is, komt deze Class 37 gewoon mee met de Woodhead Line. Een BR Green variant met het logo. Stoomtrein. En hoe gaat het dan met Paul van Fictiva koplopen? Waslijntjes al klaar? Voor Stan, goedenavond. Waarom je altijd helemaal in het hoekje moet verschijnen, daar weet ik ook niet. Kom eens hier. Natuurlijk hoor, en dan vergeet ik deze weer. Nou, speeding. Ik
Geen passenger view. Gronk hype. Het kaartje, zeg maar, wat jullie zien op de stream, kan auto-date zijn. Maar dat is voornamelijk omdat dit een route is die al grotendeels niet meer bestaat. Dit is ook de route met 1500 volt bovenleidingen. Zover ik weet is dat Engels ook al niet meer, maar daar zou Martijn meer van weten. Mooi vol gestoten hier. Maar desondanks mooi nog 40 frames. Ja, Martijn, je werd geroepen. Nee, Owen, zo of voor Owen is voor terrain. Wacht even. Stop at A up through one and uncouple the entire terrain behind you. Oké. Okay. Ik heb eigenlijk steeds meer en meer. Ik hoorde ook al van een aantal anderen die zelfs al. Of een één persoon eigenlijk, die de route die erop staat, eigenlijk. Zeg maar eraf wil halen. Op railsim.nl. Oh, daar ben ik al. Al heel lang niet meer geweest. Ik vind die RailSim site een klein beetje, ja, oudbollig op dit moment. Ik vind ook, heel even een stukje door. Dat is wel krapjes ondertussen. Well done. Now pick up the wagons on AE13, which is on your right hand side.
Laten we zo zeggen, ik ben blij dat ik... Ik heb een Engelse template gemaakt voor mijn scenariobeschrijvingen. Dus die kan ik zo aanpassen. Dus ik vind het geen probleem. Deze. Nee, die van mij ook absoluut niet. Maar ik vind het gewoon zo jammer dat er zoveel verschillende websites voor zijn. Ja, en die RailSim, ja, ik weet niet of die nog heel veel gebruikt wordt. Ik heb volgens mij een paar posts ooit een keer opgezet, maar... Don't exceed 10 miles per hour while you are in the yard. Ask for permission before going back on the main track. Okay. Go via Gorton. Ik zou eigenlijk railsim.nl en trein.nl eigenlijk, want ze doen eigenlijk hetzelfde. Alleen is de downloadsoverzicht van railsim.nl gewoon een ram. Ik heb liever één site. Nee, dat is 100%. Heel even wachten, ik krijg even een berichtje. Even kijken. Zo. Afgehandeld. Ja, een site runnen en een goede site runnen, dat kost inderdaad wat mankracht en geld. Ik heb bijvoorbeeld zelf twee websites, die van mij waarin daar nu het schema op staat en een andere website van mij, die ik eigenlijk al heel lang heb. En dan betaal ik zelf, ja, hoeveel,
verdienen eigenlijk heel weinig mee, hooguit wat advertentieinkomsten, maar hoeveel zou dat kosten? Minstens 300 euro in het jaar kost dat mij. Gaan we weer de mainline op? Of zitten we daar al op? Nou, eigenlijk zitten we er al op. Ah, voor permission, oké. Data en verkeer, hoe meer je betaalt, ja, dat is ook zeker waar. Maar ik zit bij een Franse hostingbedrijf. Ik heb gewoon een 100 Mbit lijntje en ik heb unlimited data. Dus alleen is de processor die erin zit in dat dingetje is niet je van het natuurlijk. Maar ik krijg op die andere websites van mij ongeveer zo'n 250 bezoekers per dag, dus. En dat werkt prima. Ik heb al eens een keer vergeleken bijvoorbeeld met Nederlandse hosting, dat ik bijvoorbeeld ooit een keer overga. Maar geen enkele Nederlandse host of andere hosten die heeft een vergelijkbare aanbieding, of in ieder geval wat ik nu betaal. In de schijfruimte en alles wat erop zit. Daar komt gewoon 3 of 4 keer zo duur uit per maand. Zwart treintje. Maar ja, wat ik ooit met mijn website zeg maar van plan ben, want ik heb er die al een aantal jaar. Ik heb eerst een tijdelijke pagina opgezet voor 2 jaar lang. En vervolgens dan die landingpage voor een paar weken. En even een foto. Was ik gebleven. Oh ja, en vervolgens die wiki heb ik geïnstalleerd. Ik ben eigenlijk van plan om hooguit zeg maar te beschrijven wat ik heb. En de scenario's te beschrijven en zo, maar dus niet echt een algehele verzamelsite te worden. Maar natuurlijk, als jullie als bijvoorbeeld Treinput of zo zegt van we willen een soort wiki-achtig iets erbij gaan doen of zoiets, weet ik veel, of anders. Dus ik kan mij altijd roepen.
Nou, als je nog een suggestie wil hebben voor Treinput, Martijn. Wat ik zou zeggen in ieder geval. Is, er worden soms posts gedaan. Met bijvoorbeeld ja, plaatjes erbij. Of mensen die worden afgesnauwd. En dat zijn meestal eigenlijk dezelfde mensen. Of die worden een beetje down gepusht. Die posts die moeten zeg maar harder worden aangepakt. Bijvoorbeeld ook topics die verplaatst worden. Er staat zo van topic is verplaatst naar dat punt. Dat mag je ook gelijk achterwege laten. Verplaats dat ding gewoon. Jeroen, even brood smeren voor de nacht. Heb je weer een nachtdienst? Zak 1200 per jaar. Wow, wow. Dan moeten we een beest van een machine achter zitten dan. Zijn de laatste nachtdienstjes dan voor de komende tijd? Laten we zeggen, daarom aarzelde ik toen dat vriend van het Treinpunt kwam. Aarzelde ik verder ook niet om dat af te nemen. Zo van, Treinpunt heeft mij heel veel, ja, heb ik heel veel vandaan gehaald. Qua routes, scenario's en wat dan ook. Dus daarom vind ik dat absoluut geen probleem om te doen. Beetje spiering. Goedenavond en bedankt voor de host. Attention, quite shortly you need to slow down to 50 miles before. You will change track to approach. Once you get into appropriate speed. Ik rem al af. Let op, als deze signal zo meteen op groen gaat. Hij gaat op groen. Nou, ik moet zeggen, dan is dit echt een geweldige scenario-serie. Dit is goed in elkaar gezet. Moet je toch eens toevoegen aan de auto-hostlist. Nou, bedankt, koploper.
Maar ik zou zeggen, kunnen jullie niet kijken naar een andere host bijvoorbeeld die een limited aanbiedt of zo? Voor een bepaalde prijs? Ja, en met advertenties, daar red je het eigenlijk helemaal niet. Echt omhoog, want dat ding daar remt als een gek af. Als de database dan niet mogen, nou, laten we zo zeggen, ik weet niet hoeveel erin staat en wat dan ook, maar dat zou wel ondertussen gigantisch zijn. Maar daar zullen ook vast ondertussen ook alweer dingen bij zijn die bijvoorbeeld niet kloppen meer of niet werken meer of wat dan ook. Snap neck to. Ben benieuwd of daar weer aan komt. Wat ga je nog meer doen? Ja, kijk even op het schema. Die zo net in de chat is. Een iPad is neergezet. Lijst staan. Backwards to DS Deal 8 and uncouple your wagons. The dispatcher has set the switches, so you just need to go reverse. Okay. Er komt nog een stoomtrein voorbij. Ja, en ook inderdaad die 10 MB plaatjes. Zijn de plaatjes die ik meestal upload, behalve in de, natuurlijk in de download sectie. Maar die gewoon post op treinpunt, die zijn eigenlijk allemaal zo ver mogelijk, in ieder geval heb ik ze zelf gehost op mijn eigen website. Dus dan weet ik zeker dat ze niet offline gaan. Ben jij er maar snel voor? Ja, je hebt toch maar één plaatje daar, dus maar is er niet mogelijk bijvoorbeeld voor die download sessie of zo, of wat je uploadt, dat gewoon automatisch geconverteerd wordt naar een lagere resolutie en JPEG bijvoorbeeld, met compressie?
Get out of emergency. Ik vind het hier wel goed. Volgens mij moet ik alles ontkoppelen. And now pick up all wagons from the SDL9, which is on your left hand side. Okay, let's go. Maar zoals ik zei, koplopen is niet iets wat geconvert, een converter of zo. Bijvoorbeeld voor MediaWiki is er iets om een plaatje te automatisch te laten converten. Waar zit ik? Ik zit hier. Oh, de gradient. Don't forget to ask for permission before you leave the yard. Waar gaan we heen? We gaan via Newton. We zijn hier op een heel groot rangeerterrein. In het echt, zoals je ziet, bestaat dat niet meer. Maar let's go. More power.
afgelopen is het niet een module voor automatic resize? Of misschien dat je kunt instellen voor afbeeldingen voor JPEG of PNG dat je maximaal, ik weet niet, 250k, 500k mag uploaden? Hey, Guppie, Guppie, goedenavond. Kleine verandertjes. Ah, je hebt gewoon een... voor jou is het gewoon een werkdag, dus dan moet je gewoon... wat benen hebben. Zestig frames. Frame high. Aha. Ik heb een hoofd gevonden. Serieus. TTG Fix Platforms. You may need to stop in Godly to give priority to passenger trains. So watch the signals. Helemaal af. Bedankt voor de follow, Super Citroen, en welkom. En Silent, goedenavond. Kijk, de maffia is hier geweest. Good evening, Flying Scotsman. Or was it the Flying Dutchman? Kappa Pride.
beetje gevoelig remmen. Hey, Super Citroen. Nou, de passenger train is al geweest, dus we kunnen weer door. Koploper, bedankt dat je er was en een fijne avond. Tot de volgende keer. Entry en dan M06. Lijntjes ook al helemaal gek van te worden. Goedenavond NS Brinks. Bedankt voor de host. Ik moet zeggen, ondertussen ik geniet wel heel erg van dit scenario ondertussen. Goed in elkaar gezet. En voornamelijk dat zij pas op groen gaan als je er dichtbij bent. Dat ingeprogrammeerd is hier. Ja. Bedankt voor de host, Houston Black. En Etienne, goedenavond, welkom. Kijk, en hier staan ze wel weer goed op platform. Twintig kijkers? Nou, wat druk inderdaad. En yes, indeed, Flying Scotsman. Busy on Monday. It's a complete set of 7 scenarios. The AP song pack doesn't work on this version. I have it installed. Or at least I think I have. Get out of emergency. Ja, zijn is weer groen.
niet staart. Oh, wij krijgen zelfs voorrang op de stoomtrein. Stop at track M06 and uncouple all wagons. Zeg, ik ben hier eigenlijk nog nooit geweest met scenario's. Deze route. Er zijn er eigenlijk heel weinig te vinden. Hey, ik heb er een NL. Goedenavond. Dit is de Woodhead Line. Ja, nee, met Call of Duty Black Ops, met elke Call of Duty, dan heb je zo in één keer zoveel kijkers. Deze doet altijd wat minder, maar... Gaat toch eigenlijk altijd voor goed? Ze zit weer te smoken binnen, hoor. Nou, nog even uncouplen. En we zijn klaar. Dat is het scenario. Dit is deel 1 in een in totaal 7-delige set.